Ik heb een nieuwe computer gekocht. Ik heb hem gekocht voor het renderen van fractals. Om dat te doen heb je hele hoge precisieberekeningen nodig. En daar heb ik de processors ook voor uitgekozen. Dat heb ik allemaal bij elkaar gezocht, deze onderdelen die hierin zitten, om zo efficiënt mogelijk hoge precisieberekeningen uit te kunnen voeren. Ik zal stap voor stap de hardwareonderdelen even doorlopen. Vertellen wat het allemaal is, hoe ik het heb gekozen, dat soort dingen. Eerst even een beetje achtergrond, want wat ik ermee dus wil gaan doen is het renderen van fractals. Nou, dat is dus zoiets als dit. Hier heb je een Mandelbrot set. Dat is een hele bekende fractal. Nou, een eigenschap van fractals is, je kunt erop inzoomen en dan heb je eigenlijk tot in oneindige diepte allerlei details. En als je een beetje goed zoekt, dan kun je de meest interessante vormen vinden in fractals. Ik zoom nou zomaar een beetje in, moet je eens kijken hoeveel gekke vormen je kunt vinden. Nou, bijna alles van het Mandelbrot set is eigenlijk al ontdekt, want het is een hele bekende fractal. Ik zoom nou weer even uit. Je ziet, het gaat heel vloeiend, maar het is wel zo, hoe vloeiend zoals het nou gaat, als je bijvoorbeeld in een bepaald gebied gaat zitten, zoals hier, dan zie je van, oh, hij was net even een beetje langzamer, bijvoorbeeld hier. Dan heeft hij wat tijd nodig om het te verfijnen, terwijl hier is het bijna meteen al gebeurd. Dan ga je nog een stuk dieper, dan heb je op een gegeven moment veel meer precisie nodig, zodat alle pixels die je ziet allemaal nauwkeurig zijn berekend. Want het is eigenlijk niks meer dan gewoon een soort grafiek van een formule wat je hier ziet. En dat kost zelfs deze computer eventjes tijd. Nou, je kunt je voorstellen, als je heel diep gaat, dan vind je daar allerlei leuke, interessante dingen. Ik zoom nou een beetje heel willekeurig, dus echt veel interessant zie je hier niet. Maar zoom je naar bepaalde gebieden kun je hele interessante dingen vinden, maar dat duurt super lang om dat nauwkeurig te berekenen. Nou, daarvoor heb ik deze computer dus gekocht. En omdat het zo nauwkeurig is, heb ik niet genoeg aan 64-bit precisie, wat processors tegenwoordig normaal gesproken hebben voor floating point. In plaats daarvan heb ik bijvoorbeeld 128-bit of zelfs zoals hier 192-bit precisie al nodig. En als je nog verder gaat, dan wordt het dadelijk nog meer. Ik ga nou een beetje verder zoomen. Hoe verder je zoomt, kijk, nou is het al 256 bit geworden. De precisie wordt steeds heftiger die je nodig hebt om het allemaal bij te kunnen houden. Anders is het gewoon geen precieze berekeningen. Ik weet niet waarom dat hij nou stilstaat. Ik denk dat ik te hard heb gezoomd, dat hij nou eventjes vast is gelopen. Maar dat is verder geen probleem. Dan kan ik meteen eventjes verder naar de hardware onderdelen. Het moederbord. Ik heb het KGPE D16 moederbord van Asus. Dat is een moederbord met 2 keer de G36, G36, dat is het wapen in Warrock, oké. 2 keer een G34 socket. En in die socket kunnen de 6100 en 6200 series AMD Opteron processors. Dus er is een moederbord geschikt voor AMD processors, namelijk de Opteron 6100 en 6200 series. Ik heb de Opteron 6200 series processors, namelijk de 6272. Nou, dit zijn processors met 16 cores. Het zijn 2 processors, dus ik heb 32 cores in totaal. En deze cores die gebruik ik om deze hoge precisieberekeningen uit te voeren. Ik zie inmiddels dat hij weer heeft gevonden waar hij mee bezig was. Hij is nou weer aan het werk. Hij is weer niet meer vastgelopen. Deze processors die doen het werk heel goed. Ik ben echt super tevreden. Het is samen zijn deze processors 5,5 keer zo snel als mijn vorige processor. Dat was een Intel Q6700. Dat was een van de eerdere quad-core processors. Dat was toen allemaal net nieuw. Nou heb ik daar geen genoegen meegenomen. Ik wil namelijk 2 keer 16 core processors. Nou had ik ook kunnen kiezen voor Intel. Intel is best goed. Met een 6 core processor van Intel met een aantal gigahertz meer heb je gewoon dezelfde prestaties als met deze. Alleen dan voor 3 keer zoveel geld. Dus dat heb ik maar niet gedaan. In plaats daarvan heb ik voor AMD gekozen. Goedkope processors en ze doen het gewoon. Ik ben hartstikke tevreden. 16 cores, maar 8 cores per processor zijn voor floating point. Dus als je floating point precisie wil hebben, dus maximaal 64 bit, dan is het niet ideaal. Maar heb je meer precisie nodig dan 64 bit, dan ga je de Integer cores gebruiken en dan zijn deze processors eigenlijk ideaal. Specifiek bedoeld voor hoge precisieberekeningen, niet geschikt om spellen mee te doen. Bulldozer CPU's voor de desktop was een totale faal van AMD. Mensen waren echt helemaal niet tevreden.
Want die mensen gingen er spellen op doen. Dat doen de meeste mensen die een desktop processor kopen. En dat ging dus gewoon niet zo goed als met Intel processors. Nou goed, met dit heb je dat dus niet. Dit is waar het eigenlijk voor bedoeld is. Hoge precisie. Aan de achterkant moederbord. Verder 2 internetaansluitingen. Waarschijnlijk bedoeld voor serverdoeleinden heb ik verder niet nodig. Maar internetaansluitingen heb ik wel eentje van gebruikt. Dan nog ja, een soort parallele poort en nog een of andere VGA aansluiting of zo. Maar die gebruik ik niet. Want ik heb... ja, dat soort dingen heb ik gewoon niet nodig. Er zit volgens mij, ja, er zit onboard graphics op dit moederbord, maar ik heb er zelf een grafische kaart in zitten, dus die gebruik ik niet. Ik heb hier 2 USB-poorten, dat is heel weinig. Eigenlijk is dat een nadeel, maar ja, ik heb eigenlijk niet meer nodig dan 2 USB-poorten hier aan de achterkant. Dus ja, het voldoet voor mij. Ik heb toetsenbord, heb ik in de PS2-poort zitten. Ik heb ook 2 PS2-poorten in het moederbord. Dus een PS2-poort voor muis en voor toetsenbord. Toetsenbord zit in de PS2-aansluiting. Muis zit in de USB-aansluiting. Dat is een USB-muis. Verder heb ik daar externe harde schijf aangesloten. Die ligt hier op tafel. En voor de rest heb ik eigenlijk niks om aan te sluiten. Alleen de USB-muis en de externe harde schijf, die hebben USB. Voor de rest heb ik niks aan achter om aan te sluiten. Dus meer USB-poorten gelukkig is niet nodig. Anders zou het misschien wel een nadeel kunnen zijn, mocht je meer apparaten willen aansluiten. Het moederbord heeft ook PCI Express 2.0. Daar zit deze grafische kaart in. En heeft ook 1 PCI slot voor de geluidskaart, die zit daar. Er zitten 2 keer PCI Express 2.0 slot met 16 snelheid. En er zitten er ook nog 2 op met 8 snelheid. En er was er ook nog iets, dat als je er bijvoorbeeld 2 grafische kaarten op aansluit, dan gaan ze werken op halve snelheid. Dus het is niet echt het ideale moederbord om echt de nieuwste grafische kaart op aan te sluiten. Maar het is een moederbord van 2010, toen voldeed het allemaal best wel goed. En ja, 1 PCI slot, voor mij is het genoeg. Ik heb verder eigenlijk niks nodig. Mocht je meerdere PCI apparaten willen aansluiten, ja, dan heb je daar toch net iets te weinig aan. Ik had liever toch nog een PCI slot extra gezien, maar nou goed, voor mij voldoet het in ieder geval. Ik heb dit moederbord gekozen omdat het voor mij voldoet. RAM heb ik hier zitten. Dat RAM, ja, dat is ook een beetje een combinatie van RAM en toetsen en moederbordverhaal. Dus eigenlijk, ja, het zit allemaal op het moederbord, dus het werkt ook allemaal met elkaar samen. Het heeft allemaal met elkaar te maken. Over het RAM kan ik iets over het moederbord zeggen. Het moederbord heeft ondersteuning voor quad channel. Je ziet misschien, er zit rood en zwart. Er zitten 4 rode slots en er zitten 4 zwarte slots. En hier zitten ook 4 rode en 4 zwarte slots. Voor allebei de processors heb je apart stukjes RAM. Het is wel zo, het is inwisselbaar. Dus het is niet dat er 2 keer zoveel RAM gebruikt wordt dan normaal. Het is gewoon normaal RAM gebruik. En ja, ik heb ze in quad channel zitten. Ik heb hier 4 stukjes RAM per processor. En die hebben allebei quad channel, dus eigenlijk heb ik in totaal 8 channels. Dat zorgt voor een enorme snelheid. De maximale snelheid die het moederbord ondersteunt voor RAM is 1333 MHz. Voor EEC RAM is het 1600 MHz, maar dat heb ik niet. Ik heb niet EEC RAM, dus het is 1333 MHz voor mij. Ik heb nou maar omdat ik gebruik heb gemaakt van quad channel, is dat eigenlijk helemaal niet nodig, want dat is al snel zat. Het is 2 GB RAM per stukje, ik heb 8 stukjes, 16 GB in totaal. Nou, dat is genoeg om mee te werken. Een beetje grote fractal gebruikt bijvoorbeeld ja, 1,5 GB van RAM of zo. En dan heb ik ook nog fractals die wat groter zijn, bijvoorbeeld 3 GB RAM. Nou, ondertussen kun je nog makkelijk een browser en Photoshop en nog een paar andere dingetjes aanzetten, een paar fractals tegelijk. In ieder geval zat ruimte om mee te werken. Ik kom meestal niet over de 8 GB RAM, tenzij ik echt hele grote afbeeldingen met Photoshop ga bewerken of zo. Dan schiet hij wel boven de 16 GB uit, dan gaat hij ook de harde schijf nog even gebruiken. Oh ja, de harde schijven. Ik heb hier 2 harde schijven van Western Digital. Dit zijn harde schijven die had ik al, maar die zijn er opnieuw ingezet. Ik heb trouwens de computer niet zelf gebouwd, heb ik laten doen. Want ja, ik dacht, wees maar voorzichtig met deze onderdelen. Dadelijk doe ik iets fout en dan is heel de handel kapot. Ik was toch een beetje ja, angstig. Ik dacht van, laat het maar lekker doen door iemand anders die echt heel goed weet waar hij mee bezig is. Zodat ik in ieder geval zeker weet dat er niks fout gaat. Deze harde schijven komen uit mijn oude computer, uit mijn vorige computer, net als de grafische kaart. Die heb ik gewoon opnieuw gebruikt. Harde schijven 250 GB en 750 GB en dan zit er ook nog een SSD in. De SSD is een OCZ Vertex 3 van 60 GB en ja, hij werkt zoals het hoort. Ja, meer kan ik er niet over zeggen. Hij doet het. Hij doet het. Dat is wat je verwacht van een SSD. Hij doet het.
Grafische kaart. Dit is een Nvidia GeForce 8800 GTS 512 megabyte. Nou, het is een beetje verouderd nou. In 2008 was het allemaal leuk en modern, maar nou niet meer. Maar dat is niet erg, want ik speel toch niet zo heel veel spellen meer. Een beetje oude spelletjes af en toe. En ja, als ik bijvoorbeeld iets, als ik hier niet ben of zo, dan laat ik die grafische kaart lekker werken voor Folding at Home. Krijg ik daar ook weer wat punten mee. Voor de rest gebruik ik hem eigenlijk bijna niet. Maar het is toch wel fijn om te hebben. Ik dacht ik kan een nieuwe kopen, een kleintje met de passieve koeling. Dat scheelt weer elektriciteit en een hoop ruimte in de kast, beter voor de luchtstroom. Maar ja, ik vind het toch wel fijn om een beetje prestaties toch wel achter de hand te hebben, mocht ik ooit eens een spelletje willen spelen. Geluidskaart zit hier. Een goedkoop geluidskaartje van 20 euro van het merk Isidu. Ik had er nog nooit van gehoord, maar ze hadden het bij de Mycom. En ik dacht van ja, ik koop hem maar. Hij doet het. Hetzelfde verhaal als de grafische kaart. En hetzelfde verhaal als... nee, dat was niet de grafische kaart. Hetzelfde verhaal als de SSD. Hij doet het, dus het is goed. Ja, het is net als de grafische kaart. Dat is wel weer hetzelfde verhaal. Net als de grafische kaart. Niet echt dat ik denk van nou, ik heb de allerbeste geluidskaart nodig. Ja, af en toe een spelletje spelen. Deze grafische kaart goed. Af en toe een beetje muziek luisteren. Deze geluidskaart is prima. Ik heb hier gewoon standaard computerboxjes. Nou ja, standaard is toch, het is een beetje de betere computerboxjes die ik hier heb. Dat is wel fijn. Daarom ook dat ik een geluidskaart toch wel iets aan heb. Het moederbord, dan krijg je weer het moederbord. Het moederbord heeft helaas geen onboard geluidskaart, daarom moest ik er eentje inzetten. En anders was het waarschijnlijk toch niet heel veel soeps geweest. Dus ik ben toch wel blij met deze geluidskaart. Dan heb ik toch een beetje goed geluid. Het is prima te doen voor computerboxjes. Mocht je echt super goede, dure boxen aan gaan sluiten, dan is het natuurlijk niet zo slim om een geluidskaart te kopen van maar 20 euro. Dan moet je toch wel even wat verder gaan kijken dan dat. Maar dat doe ik niet, dus ja. Kwestie van, niet nodig, niet doen. Scheelt weer geld. De kast. Komen we bij de kast. Kast is natuurlijk een heel belangrijk onderdeel van de koeling. Ik heb hier 2 koelers voor de processors. En daar zijn de Noctua NH-U9D0 koelers. En die hebben aan 2 kanten een waaier. Aan de ene kant wordt de lucht ingezogen, aan de andere kant wordt de lucht uitgezogen. Dat doet deze natuurlijk ook. En hier in de kast zit een koeling en die zuigt die lucht er weer uit. Dus de lucht wordt eigenlijk vanaf hier hier doorheen gezogen. Een beetje hier nog deze kant erop en ook hier een beetje langs. En deze, daar wordt hier een beetje tegen de kast aangeblazen. Dus jammer dat dit ding niet een beetje meer naar onder zit. Maar ja, goed, is verder niet erg. De temperaturen zijn goed. De lucht wordt prima hieruit geblazen. Als je hierachter voelt, dan voel je het lekker warm. Kun je helaas niet voelen door de camera heen, anders zou ik het even laten voelen. Hier aan de bovenkant een hele grote koeler. En hier aan de zijkant nog een grote koeler. Hier aan de voorkant ook een grote koeler. Die grote koelers zijn 230 mm. Deze kleine hier aan de achterkant is 140 mm. Goed. De stilte van de koelers. Ik ben heel tevreden. Ik heb ze uitgekozen omdat ik wilde dat ik een stille computer had. De vorige computer die ik had was zo lawaaierig. Nu heb ik een stille computer, ik ben heel erg blij. Als je hier binnenkomt in deze kamer, je loopt nog, je hoort voetstappen van jezelf, dan hoor je die computer er nog niet eens doorheen. Zo stil is hij. Ik ben echt heel blij. In het begin dacht ik echt van, oh jee, hij is uitgegaan, maar nee, hij was nog gewoon aan. Ik hoorde hem alleen nog niet. Toen ik stil stond, toen hoorde ik hem pas. Zo stil is deze computer. Nou zie je wel, deze waaier doet het op dit moment niet. Dat heeft te maken met dat de kast open is. Deze kabel is namelijk net niet lang genoeg, helaas, om de kast open te kunnen zetten. Want ja, helaas, ik maakte de kast een tijd geleden open. Het is al eerder gebeurd dit. Ik maakte de kast een tijd geleden open en hup, de kabel ging eruit. Dus die moet ik dadelijk er even opnieuw in gaan stoppen als ik mijn computer weer uit heb staan. Maar normaal gesproken hoef je hem toch niet open te maken. En anders maar gewoon een beetje voorzichtig, niet te ver. Dan blijft hij er ook al in zitten. Dus verder niet zo'n heel groot probleem. De stilte vind ik belangrijker. En daar is wel deze kast en die koelers voldoen. Kast en koeling is eigenlijk een beetje één en hetzelfde. Maar de kast heeft toch weer iets heel anders. Namelijk compatibiliteit met alle hardware die erin moet. Het moederbord. We hebben namelijk een SSI EEB vormfactor 12 inch bij 13 inch. Daar moet er natuurlijk wel in passen. Dus groter dan normaal. Het is vergelijkbaar met een ATX moederbord. Alleen dit moederbord is dan dezelfde hoogte, alleen iets breder. Dus je hebt ook een kast nodig die iets breder is dan normaal. Zodat het er allemaal in past. Nou, deze kast, daar past gelukkig alles in. Ik was even kijken van welke kast past een SSI EEB moederbord in. Dus ook belangrijk om te weten, het is niet hetzelfde als EATX. De schroefjes van een SSI EEB moederbord zitten op een iets andere plek
dan EATX, ook al is het eigenlijk hetzelfde formaat. De voeding is een Corsair AX 750. Die heb ik uitgekozen omdat hij een gouden certificering heeft. Dat betekent dat hij een efficiëntie heeft van 90% bij 50% van het gebruik. Dat betekent 750 watt gedeeld door 2. Nou, op dat wattage is hij het efficiëntst. Dat is 375 watt. Nou is het precies zo dat mijn computer, als ik de monitor uit heb en de boxjes en ik kijk op de wattmeter, dan ja, op dit moment zie ik 299 watt. Oh ja, 300 watt. Ja, dat komt omdat mijn computer nou op dit moment even niks aan het doen is. Maar normaal gesproken, als ik de computermonitor, als ik die uitzet en de boxjes en hij staat aan het werk, dan gebruikt hij 385 watt. Dat is net iets boven de 375 watt. Dus precies op de exacte meest efficiënte grens van 50% à 60%. Dan is hij het best. De voeding. Dus daar heb ik deze voeding voor uitgekozen. Hij heeft ook beveiliging tegen overvoltage, kortsluiting, een paar andere dingetjes. Altijd handig, mocht er iets gebeuren. Ik heb gehad de kast, moederbord, koeling, videokaart, audio, voeding, harde schijven, oh ja, dvd-speler. Nou ja, wat kan ik over een dvd-speler zeggen? Er zit een dvd-speler in. En dat is het, ja. Dat is mijn computer. Nou is het ook nog interessant, om eventjes te kijken, in Process Explorer. Bij de affiniteit van de processor. Het is namelijk belangrijk om te weten, er zitten 32 integer cores, en die herkent hij hier ook, maar er zitten maar 16 float cores in. Dus als je bijvoorbeeld een programma gaat gebruiken wat float cores gebruikt, moet je uitkijken, moet je eventjes aangeven dat hij de helft van het aantal threads gebruikt en dan elke keer eentje overslaan, zodat hij maar 1 thread per module gebruikt, want er zit maar 1 float core per module. Dus je kunt maximaal 16 float threads gebruiken. Ja, je kunt er meer gebruiken, maar dan wordt hij minder efficiënt. Dus nou, dat is een beetje onhandig, maar natuurlijk niks vergeleken met hoe onhandig het is om duizenden extra euro's uit te geven aan Intel processors. Dus ja, dat heb ik er dan wel weer voor over. Nou, en dan maar hopen dat het allemaal goed blijft doen. Tot nu toe heeft alles het goed blijven doen. Dus nou, dat betekent dat ik de komende tijd weer lekker veel video's en afbeeldingen kan gaan maken met dit programma en andere programma's van Fractals. Oh ja, dit is ook interessant. Hij werkt nu. Dus even kijken naar het wattage. 421. Nou, als ik de monitor uitzet en ik zet de grafische kaart aan het werk, dan gebruikt hij dus 385 watt. En die Oké, daar ben ik weer. Helaas ging eventjes de camera uit, want het geheugen was vol. Nou is dat probleem opgelost. Ik wou nog eventjes zeggen. Het moederbord heeft, daar moet je goed voor uitkijken, 3 aansluitingen, een 24 pin kabel en 2 keer 8 pin. Dat is heel belangrijk om op te letten dat je een voeding koopt als je dit moederbord wil gaan gebruiken, wat ook die kabels heeft. Over de voeding. Dit is een modulaire voeding. Hij is volledig modulair. Dat wil zeggen dat alle kabels, die hoef je er niet alleen maar een beetje los bij te hangen als je ze niet gebruikt. Je kunt alle kabels erin steken. En kabels die je niet gebruikt, die kun je gewoon wegleggen. Die kun je gewoon niet erin steken. Dat is handig. Want dan heb je niet een hele hoop kabels in je kast hangen die je niet nodig hebt. Je kunt alleen maar de kabels aansluiten die je nodig hebt. Dat is beter. Voor de luchtstroom in de computer, minder kabels, betekent betere luchtstroom. Dan wilde ik ook nog vertellen. Ja, ik had de computer, die heb ik neergelegd. Ik heb hem neergelegd, want dat is beter voor het moederbord vanwege het gewicht van deze koelers. Het zijn behoorlijke blokken die hierop zitten, zoals je kunt zien. Deze blokken die zijn samen 1,2 kilo, dus dat is behoorlijk zwaar voor 2 koelers. Nou is dat op zich niet zo'n probleem voor het moederbord als je gewoon... Het kan in ieder geval, maar ik ga het toch niet doen. Ik denk dat het beter is voor het moederbord om het toch maar neer te leggen. En verder, ja, het is geen probleem. Het is niet een groot kamertje, maar ik heb plek genoeg om het neer te leggen. En eigenlijk zijn het ook koelers die meer bedoeld zijn om een moederbord te gebruiken met 1 processor, zodat je er ook maar eentje aan hoeft te hangen. 1,2 kilo aan een moederbord hangen, ik vind het toch wel erg veel. Dus daarom leg ik hem maar neer. Voor de koeling heeft het niks uitgemaakt, heb ik gemerkt. Dus ja, dat is gewoon prima. En hij ligt op deze manier, maar normaal gesproken dan draai ik hem om, zodat deze onderkant die komt dan
juist aan die kant onder de tafel. Want op deze manier zit de voorkant eigenlijk daar en dat is een beetje lastig. Want als ik nou een DVD erin wil stoppen of iets wil aansluiten, dan gaat het bijna niet. Maar het is wel even fijn dat die klep daar tegen de muur kan staan. Dat heb ik eventjes gedraaid om deze video op te nemen. Dan kan die dadelijk weer terug. Dat is dus hoe ik de computer normaal gesproken neer ga zetten, maar ik laat hem wel gewoon liggen. En ja, dat deze waaier op dit moment niet werkt, dat is jammer. Maar ik ga die waaier gewoon weer aansluiten de volgende keer. En ik heb tot nu toe gemerkt voor de temperatuur is het niet zo'n heel groot probleem. Het zou misschien wel een probleem kunnen zijn in de zomer als hij het niet doet. Maar op dit moment is het niet zo heel erg heet, dus het valt allemaal wel mee. Het is goed te doen. Koelers doen het goed, temperaturen zijn goed. Ik heb ja, gekeken naar temperatuursensors, wat die aangeven. Maar ook als je gewoon eventjes simpelweg even voelt van hoe warm is het nou eigenlijk. Nou, je kunt gewoon voelen hoe warm het is en dus allemaal prima te doen.